Oké, Kintaki tapa FM en ude tapa 99.7 FM. En asani usabi ala modete ke veda. Weet jij Kintaki konkiu. En we hopen dat je alasani ego boom angayu. Natuurlijk, ik heb bericht toe tapa 878847. Even aan zande. En dan weet ik mo fawe. En ook toe, ja, hij kon het herhalen qua TV, 20.4, Tama, dus 11 uur. Maar gelijk met Abina telefoon, masa Narendorp. Masa Narendorp Faigo. Well, nou, mi zei, Aigo. Sa fes nefi baka Harvey no of Humphrey? Sa ne? Robbie. Ay, Robbie. Mandi si man. Ay, alasan ego. Ano, alasan ego. Ma. Ja, we puspusu. Asan Espana zorg. Ano, ijspang. Altijd a zorg a edati. Maar nou a komoro erg. Nang alesan de epsade no ja. Tanga weer corona virus story. Je begrijpt dat je moro druk de tap de rokomang. Anga de rokoma. Tem tak rokoma na me podul. Zowel de mannen als de uma. Ja. Maar moro fara ook toe dat je desmasre vrede. Een aantal desmasre fi. E vrede de noticia siki wat alleen bos kopu de wesi. We kisi, we look at op televisie. We lezen courantie, we zien app. Je begrijpt dat je dus maar die zelf die de opgeleid is vrede kon in contact naar siki. Want de gevolgen van de kabidi. Dus je begrijpt dat je de trauma die deed en de naroko a druk komoro heavy omdat moro minder sma de ano alles maar de opgeleid voor ook naar een medisy. Dus je begrijpt nou op die groep en a drukke bijak op desma, maar ook toe tramandino des restaurant op afdeling. Ik klagen die dat hier no, maar misef de beschermd, van wakker voorzitter enzovoort. Dus we weten aan de directeur dat hier in zorgo taki in die voorlichting na alles maar met de man sabi wat dat zijn het ja wel loburia ja maar die nero kan op afdeling maar de man zie alle soort beweging de man is weer vrede dus een wie dat kan een directeur dat die ding die voorlichting legt dus maar uit precies sa epsa en sa opsa sa de moest doen wat dingelijk recommandatie moest zorgen voor de eigen veiligheid. Maar sla naar een dorp, ko begina precies de RGD, want de zus ako guest de zuster verliefd op me de afgelopen day, constant me kies app berichten. Maar ze maken zich zorgen, abra. Denk. De sansa no de, voor beveiligd den schrijf de attributen, za de muro ding. En transusters of verpleegkundigen, ik go zo vanaf taki, ageselijk, den leidinggevende, doing ding. Zijn een probleem, zeker na RGD. Brada, RGD aan het team dan den bezig. Inderdaad, dat ben met taki. Tegen mij die een voorlichting. Met de directeur RGD. Met de dag hier tegen mij die een voorlichting. Ik voel een app nog voor de rest. Ik moet takken. Maar nu is barat op televisie dat. Maar tegen na kaarten RGD. En dan een gebouw ligt van diakonesse daar. Of RK ziekenhuis daar. Of noem maar op. RGD. Na heri. Naar oost naar west, naar Zerman. Met verschillende polies in districten. Dus je begrijpt te gaan, maar moeilijk. Hoe
je zorgt voor alle voorzieningen. En aan bereikbaarheid en aan snelheid voor de rijk, die kan gewoon. Lugo ego be saba fesi taka sikiris bo ko de voorzieningen. Maar me begrijp. En jullie die alles maar. En jullie die allemaal. Allemaal. Alles het vraag me aan die vind beantwoord. Ja. Maar die schreef no de bekend aan het maar goed, via mij, je takan gaat directeur luku, takan gaat in tageren, takan gaat eens maar leg dus maar uit. En de man die moest zorgen voor de voorziening, man, dus maar die moest jepies. Deze dat moet beschermd toe. Dat begrijp ik. Dus, de niet takan gaat directeur, en precies, hij maakt moeite, maar dan sta ik aan Feni, dan staat hij maar dat kan ze verstrekken die er ook komen. Maar als aan dat is, nou, voor het eerst dat hij, dan ze maar zeggen, no, abi no voor beschermende middelen, want als ik die film beschermen, voor zie je in beschermen, en in een sectie man. In een sectie man hebben ze maar no hebben. Ja, dus zijn doel, 3 deze wacht is dat je user alvast beschermt. Dat mensen je niet aan was, maar die opkloppen af abasiki. Ja, dat je in elk geval je moest de beschermen. En inderdaad, dus wij met mensen bezorgd. Omdat novel, we nou novel de regie, we nou beschermende middelen. Ja, dat maakt de mij taki. Want de monobonk op wang, kan, was je aan constant nanga sopo de schuim. Vooral was je aan je, lyrisme je op je persoonlijke hygiëne. Je wat toilet in was aan. Dat is dat in ja, dus dat dan de basis sani ook toe. Was je aan de man, dat je was je aan nanga sopo. En let op. Bijvoorbeeld, dit door een kruk, doe maar op en adviseer voor de kantoren luku, een mogelijkheid voor, gooi alles open, dat er luchtdoorstroming heeft in de plaats. Maar nogmaals, kom maar uit een probleem aan. Inderdaad, we begrijpen dat er een klager die wat niet. Ik zeg in het begin, hoe mee, we gaan niet tolereren, constant in contact met een pisdati. En als je niet even zoiets had, met foto's en die niet aan de koek kiesnet. Maar a kiesnet, dus je denkt, a klaar bakken, want die praat in die somme pressie, kan nou pressie niet tien batra hand sanitizer, ja. Ja, dus nu is het ook omdat die want het allemaal moest zien. Ja, zoveel als mogelijk. Maar anosari. Ja, maar sana instructie die gi precies naar de Euroko, maar want travail klagen dat de no wango Euroko, dan denk wagino regel giden want denk de bus ne rij dat een pai taxi is extra kosten. Dus allerlei soort van dat u kiezen vieren. Wat is waar? Dus hier, no? Die zie een probleem voor RGD, en dat is waar. Zou ik kiezen, dus dat in elk geval de inrichting, onder andere RGD, de man had die afspraken een nationaal vervoersbedrijf NPD, dat die man worden opgehaald, de tienen op, tienen adres op, en de man kiezen een euro, die worden opgehaald. Maar leg va, zijn even de normaal plaats 1. De man had nog op bus. Want deze man is binnen een straat, want hij is binnen een straat. Dan was het geen probleem. Maar de man is binnen verschillende pressie. Dus even want we optimaal doen, dat allemaal ben door of die we hadden van ook. Dan heb verschillende pressie, iemand die komt bus in. Maar dat nog kan. Ja, dat de man hebben mogelijkheid dat hij. Dus 5 zijn nou, ja, mijn mega praktijk met teken in 4 of met teken half 6. 5 zijn. If de teken 5 uur, dat betekent
afhankelijk van hoe ver jullie die voor binnen moet tekenen van ook. Zullen je die moeten kwart voor 5, zullen je die moeten half 5. If you want them to take €6 for a €5 for a if you don't them on para wa. Trouwen half 6 en dus maar aan gaan doen. No, dus me begrijp vooral die oomans maar hoe we gaan tapu kugu napu wachti bless en if you wachten daar kom de we dat het. Maar ja, situatie te as affair anodoro me. Zijn er niet? Maar anodoro wat doet maar snap dat snap kan het met zich half 7 je begrijpt dat hij me ben goed baso me la maar ati bron. Ja, want if you make me wiki for you half 4 so you do alles aan me also dan ik moet daar also €5 komt op wachtie wat bus en dan wachtie half 7 dus nog kom. Ja, het bron. Dus dat nog regel helemaal niet. Dat me gitu ook toe. Ja, me meteen toe naar trato zo ook als een probleem. En even de diensthoofden, de smafdienstmap, dat is mijn roken. Dus allemaal hebben begrepen als dat niet. Dan heb je die probleem. Want ook toen dat is mijn probleem. Dan zo'n diensthoofden nog maar handelen als dat niet. Ja, en die tijd die takken aan de toren hier. Mensen maar moest pakken naar mensen maar. Die moet communiceren naar mensen maar. En is dat die belang. Ja, want ik is dat die belang dat Tamara melden ziek. Dat zijn. Na korkori. Ja, die korkori wat takken aan mensen. Begrijp de situatie. Dat je is Tamara met allemaal kan komen. Kan het begrijpen. Maar iemand, wat is nou op dit moment? Masih ada yang lain sih van ama dia bafalan tua maar je moest takan is maar zodanig dat de moet gaan persia of zo kon roko maar if den kom dat door ding of zonder ding schuld dan in kon laten ja dan je begint te gaan zo staan ja begrijp dat ipora hè maar hè die dat ik ba Ja, alaste. Atrasan, de verpleegkundige kiest de money, want een soort ultimatum bestel, ube wana money tide, ook toe de man verslaans, mi begrijp ook toe, en PUD ook toe, like bondman, naar de tra ziekenhuizen. dus minus absurd money die voor de man voor de ziekenhuizen money voor migranten voor RK naar Japanese dat na de ben kies kleine money de ben kies de salaris en de toe atoze dat ik is een koopkrachtversterking voor de zongolo hoe met die bari is de bakadi ushitaki move en wat we zien is facing best schrijf aan minister mi actie medewerker naar minister no maar de geïrriteerd koos zorg dat de money pay op tijd want uno abi una ten funo gos magon actie ja dus zorg bij a lukujuno dat de money pay op tijd men nu kan minister piti mi tutaki met de bezig boy naar financiën, maar we doen alle moeite. En die missie is daar, dat niks nog doet, hè. Victoria begint te met de voorzitter, hoe het is notie, dan hoe begin met die bari, want mi no meer dat me kies maar gewoon actie, play politiek en dat soort dingen. Maar wat zijn er vast aan dat no. Ja, dus tak as visie, tak hier, die opzet is minister douala moeite. En me no want sani sa. Dus tak no sani. Miyoku doe, hoe me ki bari is dem no miyoku. Dus de bakan na, de tu directores, geen boskopu gimi tak hier, de money pay. De money pay alleen na die voor diakonesse de ben kisi 1000 maar man kisi de man kis 500 volgens materiële afspraak met 1000
Die maand mi kisifiëren van minister, van directeur. Mi met contact aan minister. Mi noem Joku van minister, die is echt waar. Ja, zodra mi senwa abden direct reageren. Mi tegen die man, mi senwa abden aan minister. De man op hij alle money. Van 1000, de man zijn 500. Maar met begi, ze ten kon je dat straf even niet paai snel, want begrijp nu, dus maar ik heb een 1000, dat is 500. Ja, en dat druk begin baka, maar te bron snel. Zet kon je niet. Maar misschien wel een boskopu je. Bel, eens bel niet. Dat de voorzitter, in de bezig dat hij sa, maar met alle moeite, dat hij het straf 500 kon. Zodat hij alasan kon. In elk geval voor moet tot rust. En min ook tak na moet die wang. Ja, min ook want dat hij want non ala moa so voor sa moet kapu. Min de bezig gaan minister, min beja minister, tak minister. Is opzet, dat opzet, man van en min ook wani. No, de inrichtingen, de zieke inrichtingen, de atoso. No, go tapuro ko min. Wana sam dat rust even iemand maar. Met de gediend. Ja, want zo hebben ze nodig. Hard nodig Ja, ook. nodig, ja. Dus eigenlijk, Noah's afmerking zorgen moro dat de verpleegkundige dat de oleg aan werk neer, dat je taki. Voor, ik kan het echt over Jaconessen. Dan aan RKZ. O Edam da Aslans, onder andere. Ja, de Barat Nasland. Ja, Ja, dat ja. mina bi in zaken voor sang e predape. Oké, goed, dan hoe je dat die. En natuurlijk, me hoop dat de probleem los op, zeker RGD, want echt, de afgelopen dagen, is maar bij hoe plat, ja, zo na zo zie je. Ik kan begrijpen, omdat ik kies de Moskou toe. If je ziet om me kiezen, dan heb je per date, per dag. Me kiezen van dape, dan dit, dan dat, maar. We niet give up. We gaan door. Oké, heel veel succes, Mastra. Narondorp zeker naar de verpleegkundige. Dat En is we rekenen Rantani. op UNO. Rantani, oké. 100. Yes. Dat bij de massa Robin Narendorp altijd meer boeia. Maar ja, even naar Humphrey of Sama. Maar man, Robbie Narendorp, man. Hoe heet hij? Wat ik ga man gaan doen? Robbie Berenstein, die man to Robbie en die man heet taki moeilijk hè? Die man heet taki boevoe. Studio, hallo. Hallo, goedemiddag. Goedemiddag. Ik heb een vraag, Tom. Naam graag. Gabrielle. Gabrielle. Ik heb Takatori. een vraag, Tom. Kijk, uno, mi ero con een snisi kapsalon, Tom. De tap, de suma tap voor coronavirus 2 weken. Nou, mi ask me baas, if mo kies half voor salaris of zo. Mi baas tegen me, en om een pay me, omdat ik nou heb inkomen. En als die was is, van de man etap alasang. Uno lek poti suma nekis ondersteun. Mi mo spijgen mi wagi in US. Tego na call center. Dingen hanteren aan koers 12 tap 1. Dat na nummer 2. 3 is je sukuantra roko inoma fene ala si tapu. 4 mi bezig e bouw mi oso. Den bouwmateriaal so diri na nikeri. Inoma blow wa metaina foto dat me bouw mi osa nikeri. Dus aher kondre den rep en ro. En ik ben nog jong, ik ben pas 24, ik word 25 van het jaar. Ik weet zelf niet wat ik meer moet doen in zo'n situatie. Ja, lastig. Maar van een kapsalon, ik bedoel dat ano, je hebt 2 weken gewerkt, toch? Tenminste, dat aan man paai, toch? A 2 weken aan mijn werk, ik kies salaris dat. Maar nu, voor al lockdown, ik kies salaris dus. En, loco, regering put minimaal uurloon tot 68. Ja. Uno eroko voor 9 euro man tengo 6 euro bakadina, toch? Mondego met satra. Uno nekis no een dokterverzekering.
No aan vakantiegeld, no aan bonus, niks unekis. Maar dat de bijwet, hoe geven dat aan naar arbeid? Want dat no mag toch? Ugo om een lees naar arbeid. Desuma nee, happy desuma mek des nisi du sade wani. Plus, uno, if one day no go, inekis imoni. If it's a one sick tabri, dat sef inekis pai. If one sa one geval pasanar ook op resin na je eigen kosten. Nee, de arbeid moest Lucatori. Maar we belangen arbeid voor informeer. Dit hoor je dus ook toe. Want dat nog kan na trace. Me no leren. Mijn vriendin zei ook na snisi winkrito. Dus de supermarkt na nikerito. Desuma eroko voor uitje romante. Go 3 euro bakadina voor 40 SRD. Want tu winkre pai 30 SRD na nikeri. De eroko man. Dus dat misef no sap. Sa imus do ina kondre jamoro. Lastig. Maar hoe jij Gabriella na toch? Ja. Oké, thank you. En natuurlijk we horen taping voor info naar arbeid van deze aan dat kan. Oké. Abu, thank you. Yes. Ja. Alright. Dag verder. Ay, yo. Dat ben de one beller die bij bel kwam zijn. Natuurlijk, je mag bellen. Je mag app ook toe. 8788547. En natuurlijk een telefoonlijn die vrij. 485-871. Maar eigenlijk no Jan bel me. Ik heb me bel snel aan meester meester hey, aman se klaar me jong. Hey. Lecton. Ik heb me bel aan Lecton. Want desa ma fu woyo kutu gimi. Tu wiki mi denki desa ma be tapu. Maar desa ma taki den. Kai den go a woyo esi no. En desa ma be mpai. Maar fai ka pai evi no zeli. Dus als aan de coverstaan even hè. Want mi se even man begrijp zeide. Me ke Lecton leg hoe uitzeide desa ma be mu go pai. Oluko even. Het is klokslag 1:30 in Suriname. Dadelijk moet daar wat mooi pokoe voor. Kleppie die. Meester Lecton Gilnasa associé. Vaigo. Ide live hier hè. Ide live. Oké. Alasan bunto. No alasan no boema. Hoe je nee draait. Daarom aan no boem zeker. Ja toch, want des maar dat pena me franto te des we onbeer inkomen dat aan no kan je toch. Maar nou, een belangrijke maatregel zat ik toch? Dus maar na begrip no? Boy, luko mi wo je familie awasa, zo zeer wa serie. Ik het pap den dagelijkse inkomen. Ik begrijp. Ja. En dat is mij te kind ter harte. Maar ja, nou aan voor de regering en de regering en mine en boenanga ono. Dus wat als ik is aan het toede griep te kiezen braai dede ving. En dan ook als ik hersenen wat in Amerika paho ala zijn grond tapelen uitaki. 100 man maakt de one thing in een gesloten ruimte. Maar in een woord voedrape, dus vreedzaam woord zowel centrale markt. Maar in tap zijn als ze plangen op een vloer. Je begrijpt. Dat we op de bezoekers zitten. Dus if we op de sociëteit en we kiezen toeristen kooi naar woord wat woord nou we spiegelen voetbalvolk toeristen op kondrapes met een Franse ala si. Dus waar die besmet sa kooi naar woord sa dwars door woord migaro allemaal afaya dat we nog kan abuse. Daarom ik actually belangrijk stap niet. Mek be hori ci rekening, mek de ta oso was de ano lukure ci lukure ouruang. Wa faris kapsas snel zo kan go abarabaka tot ouro libi. Maar vast don precies, want einde van vorige week, hoe je begrijpt dat Awoyobo Oppo, maar na Gidesma zei serie ook toe of na Giden groot handelaar? Luko, Awoye Oppo vanaf 7 uur maanden te 11 uur maanden Giden groot handelaar. Wale fon sabi, des ma furen trawoye kombe mara kopanama mara grote boom mara nanga de trawoye di op want de se nerke setting nanga rekere setaki ala de trawoye de sonde woye op ala di iba greep ala fu verspreid libis pa fu no kan bogo na wang iba greep to dus dan de mati ala mala e baya woye na agrontu na biji woyo dus de se denki fu open talk 7 euro committee 11 euro
voor de smaratica bij de groen te kosten in de project. Oh, oké. Op die manier. Dus maar deze massa abstent no mag. No, dit was afstand no mag het niet, brother. Maar wat klacht zou kiezen naar dat. Desma no mag volgens mij bij kan 2 weken de no serie. En maar de ben paai den bijdrage aan eind van de maand. Ja. Hoe kan dat dan? Hoe het kan? Meneer, de vaste lasten voor fire water alasande in Awoyo. Je begrijpt? Suma moest paien. En sinds me dat hoor dat me bigi rekening no kuswa sinds in Awoyo. Maar Awoyo bedrijf en strepen dat aan business prijs. Je begrijpt? En dan fire dan water ala desa dat moest paien. Dat suma paien. Dan a tapu Awoyo, tapu water, tapu fire, tapu oge zo'n broko pranati. Dus de vaste lasten de toch brood. En je wat bouwen we staan plaats. Je moest paien. Je staan plaats zo simpel. Nee, maar if als man een serie van even naar inkomen dan. Wat zegt u? Pas maar even naar inkomen van een serie en om meer gebruik voor de Ja, diensten maar- om het ja. zo te zeggen. Nee, brada. Nou, je hebt en je vertrekt wat vakbondsleider. Maar, Nee, maar stel je vraag naar journalist toch? Ja, ik zie je vraag. Ja, maar je doet wat vakbondsleider. Maar I go over. Je makkelijk nou een ambarang money. Nou, wat go doen meter me man. Nee, go daarover. Ik go abra. Als man meer gebruik van stand toch en dan meer gebruik vindt, dus maar er wordt betaald daarvoor. Dus dat na vraag aan mijn actie. If you are always staan plaats, je bent securing. Maar look nou, die vraag die zie, maar bij verwijs ik wat die zie er me man. Mina wa man die voor opdrachten. Mi aan op basis van awareness dat autonoom, aware van de onder RO. Zodat ik van onder DC, voor Noordoost, naar minister die kan go zo morgen varen. Mina wa roko maar ik ala trasmadrape. Je begrijpt? En ik die opdrachten uit te voeren. Want de blasbureau-commissaris, ja, wa roko gym naar je station. Maar, ko bekijken sa, maar evaluatiemomenten ik kon, me go vanuit dat des maar ga kragi dat je ook doet, toch? No, Of no niet? one thing. No one thing. This man is ook broke away door op of kopay de money. Hoe nou wij krijgen Alhoewel de serie. Samsa? Alhoewel de serie de kopai graag. Dat is mijn pay. Dat staan plaats na Facebook. Mensen van buiten staan dat ze klagen. Maar ik vind dat ze kopay. Nee, maar nou maar ik vind het wel wat is maar dat goed dat de kon eigenlijk koyere if de mag serie en toen werd er aangegeven dat de pai en dan ook toe afstand voor 2 meter no betek in 8. Me, nanga a marktleden. Nooit no tegen was bij de pay. Maar de moest pay. Dus bij Kong en dus mij doe de staat als verplichten. Dus dat mij begrijpt dat ik hem doe. Dat is een probleem. Maar ja, dat mijn man begrijpt. Maar broer, die staat provocatief voor DC. Je gaat stap voor DC. Mijn man tak lolo sani. Zij gaat DC nergens. Zij haksta en pawaka. Maar vooralsnog, hij tan tapu, vooral, weet je, dat hij zo lek de man wan brei uit aan een lockdown. Dus, awoyo sowieso centrale markt, de man draai eten. Dat is niet in zich dus. No, de mino contact voor dat. Mina bakanna, me archi, de voor bakanna me archi junsu, a persconferentie, like alas maar bakarat me bel DC, en dan mek ik ten directief van Gomoro varen. Dat methode aan me kan leiden uitdrap, ja, vergunningsvoorwaarden, en DC naar Basifa woyo. Oké, goed, meester Lecton, dan was ik ook 4 atora DC. Wat breed je iemand doet dat niet? 100% de lobby. Maar dat de sakos waar doe ik amone gwe misaka, amone ne gwe misaka, amone na vlanti. Nou, maar je begrijpt desma toch? Of niet? Ja, maar dat is bij mij ook. Dus mij begrijpt me ook toe. Luko, mi e firi sari. Zij firi sari tak a situatie des. Omdat na mi aba franto toe desma. Direct. En if aneganga desma aneganga mi toe. Die begrijpt. En a pisi fu luko. A pisi. No, wan marak kwente no klagen die me dat. Mi no lidi. No wang en herdi mi de na woyer. Herdi mi de na woyer. En mi de le peste na port. Des bij ka in zee. Des bij actiewel taki pede move saga in zee met tak na. Adoro vast code post. Je begrijpt, nooit was maar klagen die tak ja aan een serie dat moest bij Noah heen Chris man nog klagen die minoli. Nee, ook zo'n aantal telefoontjes, ja, zo wel. Maar voor Mark Venter. Mark Venter, centrale markt. Maar je stapt tak Mark Venter. Ja, als man die duidelijk aan toch, we gaan vanuit de informatie die dat betrouwbaar dat als man een Mark Venter dat abin stand-up en zo. Zij dat met actie dat die doen. Omdat no one, dus voor respect, we kon je contact zakelijk en dan klagen die met.
Op Facebook wel, maar je tax mij klagen. Mij klagen door een steeds wat ik de grandma dat bij de omu dat bij de tante dat bij en de tak die de tante. Maar ik verder nooit nog klagen je mee. Maar ja, we hebben ook klagen je bij mij, maar doe dat door verwijzen ga die zien naar Amoro para, want mij maar bepaalt op een vlak dat. Ja. Nee, inderdaad, mij begrijp je, maar wat je kan toch aan deze, want hoe dan ook, meer vindt dat je wist van dat die ferry ook toen mij begrijpt dat de paya hoe je moest draaien, maar het is een noodmaatregel. If als man is die van van ai pay want anomang verlenen dienst of handeling handeltap positie toch. Dat mi tegen dat ik even op pas pak. Mami lobbying, mami sa actie voor actie DC dat is hier brada. Mi no want dat lolo sa voor DC een probleem toch. Je begrijpt me goed. Dus heb je actie DC naar even vaker naar piste. 100%. Abu Masra Lekton, dan many thanks. En zolang we aan de we naki even. Je mag nak me vakbondsleden, brother. Je mag nak me altijd. Maar een vakbondsleden. Nou, al taki lobby. Zet je me, brother. Yes. Oké, dat ben de Masra Lekton. We als we alibi de giu na associé yakaba. Als we alibi de giu akin taki una atobi wis joka you vakbondsleider. Maar na you eke voluku, daarom te weten dat je sani. En hij is je tegen den, maar hij zegt je van de poeng, van de jeng. Maar omdat de sama belu en we vinden dat hij not de terecht, dat hij not de tap en pesi. Je begrijpt? Because voor de sama na abi occasie voor go selia wo yo. Dan piki money voor den die de vende. Die dat bij vende die dat bij seli sani. No de no maak seli. We begrijpen als situatie die al de instagi. Kan je wel je no moet daar na festival be daar de. Maar dat persoon maar vende money voor bijstand geld. Ga landine, heb je verantwoord toe inderdaad aba awoyo. Dat voor stroom moet paye te dat ga landine ko en na piside. Uno ventaki desma moet tauzu desma na iseli. Dat desma moet komoto. Ego bijstand geld dan moet tapo. Bika de sama kutu gyuto. De taki amuya so mart na 5 wiki abi. En de ben pai bijna voor 2 wiki die de no guape. Wel we stellen een vraag de na deze. We zullen goed dat je vraag de kondo. Kou je is aan antwoord. Wat we vinden? Wij vinden correct. Uno taki non tapa woyo. I mag tapa woyo. In elk geval van maatregel ja. Maar me bedoel van taki. Kou denki piki sono. Kou figi de sama tuno. Luku van de mataki de gang handelare go tan pape seli de sani. Maar de poti manje meke wa moeite voor go seli wa senya woyo. Wie se wan taki na wa SRD wa meter of hoe weet ik veel zei wan taki. Maar no kan we chat ting SRD as ma be pai van sama na meke gebruik van sani. I no kan meke as ma pai. Dat doen even eerlijk. We verstaan de maatregel en look van aan mevrouw Gabrielle bel daar net ook toe. Una jere gere taki de sande. Van jou kon je sama tegemoet. Look on langer de boyje aba boto albina zevi. Ala sani down. Maar vara gere kon je tegemoet doen. No taki de mamu go rei. No taki de sama mu go woyo go seli. Maar van you e kon je sama tegemoet e ge regering. Wel een ministerie voor regionale ontwikkeling. Man ko uit. En deze moet go uitvoeren je duidelijk. En eigenlijk willen we niks horen dat de Gidesma vrijstelling. Dat is alweer taki. Dat je dan kan doen Gidesma voor go pai terwijl je nog maar meke gebruik voor verdienen. Want daar moet je verdienen. En deze man, en sama die, je taki tede gozeli de na umiondo SRD de meke aan de toe. En sama moet pai, ke vaja pe moet pai, vaya nyosu. Amu bai fu wata nyosu. Na pia be for dine money fu du ala de sandi amu bai nyanya fa nyang. De me venta ja dene pesi fu galanti tref wan regeling. Gide sama fu woyo. Dus wat dat betreft, aman taki anoma doet next na opdracht dat je voert. We wil deponeren vraag na deze koye. En fu galantje fi mee angare sama. Efu regering efi mee dat maar hoe vind dat je het zijn ja politiek man na politiek me bedoel van dat je een regering man ik maatregel de. Maar ondersteun deze man niet dat hij ook toe.
Because this man I gonna wo yo to. Da u kia la de fire fa wo yo. Je begrijpt, van mij leg uit dat je na stroming aan die simpai. Laat de overheid inkomen. Maar je kan go verrekenen op deze man die no mag seli, die no mag seli. En dan mag deze man no mag seli. Maar de man ja man seli vanwege het virus, vanwege de maatregelen die treft. Dus wat dat betreft, we zijn het helemaal niet eens aan John Lecton. Te ai go aba apisi zo. Natuurlijk een mataki aneme kia beleid en hij wil kwam moet doen en abia leiding abe maar la den sanje komoto fu a DC of van minister voor regionale ontwikkeling. We vinden taki de man moet corrigeren sande. Deze man vinden we ook kasi voor goseli sevi. Maar deze man moet koja pe bijstand geld. Dan mag je zeggen dat na 50 SRD wamu. Maar money jabe go pai wat aan je fiosu. Abe bai wan paki bele, wan paki melk abakadina to. En uno kotaki wasani ya gewoon omdat u kisi de kagi en mitegi taki kintaki de gi a gemeenschap. Kintaki de gi aksana gemeenschap. Wie was als je wie tampo en zomaar is de mitaki taki wie a wan voor de pilaar voor buskonde. Omdat Jozef giwa opdracht voor de kan stem voor jou. En we proberen voor vervul een rol de. En dan is het maar een kan je vakbonds man. En voor dat je de voor vette giu leti, voor tampo giu, den neti. Je begrijpt? En dat we vinden dat je asan die de mij doen no boom. If this man is seli, you know kan tegen monja des man. Dat vinden we oneerlijk. En hoe vinden incorrect. Ik ga longo snel naar de man voor een bankiersvereniging. De man stel de man voor centrale bank wat ultimatum. En bijna mi want dat ik ben blij. Want omdat als aan de logo ai lolo na sevi anai kaba. De man effectief namo omdat de man paya money a barki miljoen Amerika dollar. A centrale bank moet payen of a staat, hoe je het wil zeggen. Maar de man lolo sani, omdat er ook een probleem bijna de man bereikt overeenstemming. Jij go aba de verschillende punten. Die de. Maar het probleem die de man binnen tagi, de man voor centrale bank wani tagi, de man om vervolg no een man, en een medewerker, en een directie, en een man ja RVC. De man om vervolg no een man. Maar je no kan ik wel money zonder toestemming. Mijn denk je aan ik wat hij. Wacht. Tampede, ja boy. Wacht die. Ai. Je begrijpt me. Dus, de man want de man vervolgt Noah man. Maar, de man nee vertrouwt de man. Dus de man, actie APG, de man, actie APG, dat je onvangen, pisitolia va, u kan tegen een overeenkomst zonder voet, deke, zo'n clausule. En niet aan overeenkomst. APG taki nooit die nunca jamais. En ook kan ik go tegen een overeenkomst zonder overstel maar verantwoordelijk die de verantwoordelijk F1 aan go mis. Easy. Dus nou de man give hem een ultimatum dat je 2 april de man aan verstaan met de man teken dat je zo amonyo pai baka. En indien was aan nog boem, jij na uno de verantwoordelijk. Je begrijpt? Je begrijpt kan de man voor centrale bank. Dat je de man een potje sanya de score tapu. Want at the end, daarom met hij dat je regeren aan eerlijk. Na de man doet de san, na de man zet de sani. De bepaalde man, je in je positie kaba.
Da kan je teke zijn ja wisi. Da je go anga de mami. Maar ja probleem de da is taki na yuning en kai. Je begrijpt. Dus no de mata ki papa o. Udayen go udayen kon. Maar 2 april aan verstaan zou doen. En met de boys ability. On dat, alleen je gevoel die regering die de man chai go aba valuta wet. De man no tell de man. De man si de man ke figi futu kosi. En natuurlijk me begrijpt dat je de man of en dat je no, dat we handel strak no. Je begrijpt. De man si de man ke figi futu kosi, draaien die de man, koli de man. Maar ja, bi de man fu pai. Ja, bi de man fu pai bumbu money. Money die teke zomaar. En no in pai de man. Ino ma pai de man. Je vertragen model. Maar belangrijk, sare man doe. De man tagi. De wan verstaan de man. Gomiti. Vade kaya san. Gomiti 2 april. Dat de man wan verstaan de man. Voor de tekenen overeenkomst. Valanti opaya money. En hoeverre de man abia money voor pai? Uno sabi. Maar a president na persconferentie van mama beleg uit dat if the buy go to, dat de man zegt go to, dat de man hoeven money. Oké, dus we go vanuit dat a money non de een probleem. Dat eigenlijk een overeenkomst heeft, ja, de een probleem. Dat de man mat en gewoon. Je begrijpt? Daar zeker gewoon, daar zit kom. Easy? Maar laten we kijken wat het wordt. Maar als de bankiersvereniging of een bankiersvereniging stel wat ultimatum gi naar centrale bank voor zo de mataki papao lugu utaki go utaki kong ibe draaien gi mikba mine versta isabi to de tabastati chama draaien gi de jama futu e fo yanga mango te kwa money ina o kama u ango te ka money mo da ma bolok go baka go do business ating vende money taki offer papa ite ka monika boy aye biama boy metaigi boy ma wapiki spider dim go da so mi micha sama jata puko da isevi sabi so problem te fuka bai no vene money des da no yanga ma waka sama waka go taki papa o iwu ana go taki amonya menga yo go des ya ma fito wa mamo am da ma ida engi en aso si atoli fu centrale banks anga regering wanse en a bankiersvereniging na tase. Ik begrijp. En natuurlijk, de man kan safu safasani gi lanti, abi begrip gi lanti taki koluku oké, ja konde deso of zo. De man kan begrip. Maar fasifa ga lanti behandel de man. En engelang mim gozo farafu taki. A fasifa zeker a politieke coalitie is zette a gemeenschap tegenover de banken. Dat je begrijpt, zei de meke, de man play hard no anga de man. Want de man si de man ke figi voor de kosi, de man si de man ke chimboy, draaien de man, koli de man, poti de man op verkeerde been. Dan natuurlijk dat de man play hard no. Easy. Trouwens, atoli voor de bedrijfsleven dat de lolo akkoord geding sa de man span aan. Kijk go aba valuta wet. Ja? En natuurlijk hoe tegen is de ook dat a valuta wet tenminste we zien de piki sani voor a valuta wet savi kortapu de man kan een negatief goederenlijst import goederenlijst. Easy. Dus langzamerhand is aan je kwado kaba. Dat gaat doen. Yo kibi nae. Ikan nae ala so tu sandi wani yo kibi nae. Maar isha day di on naking. Tuk. Nooit die boy kibi rati. Easy. Dus, als we dolly de no, kijk go aba. Na money die pai terug. Aring banken. En de man vindt dat de spande de wery. Dus, de man zal goed dat 2 april. De man kon overeen. En een clausule de opgenomen. Aini na overeenkomst. Misschien een mooi artikel.
Wat ingezonde stuk voor. Verreken ja man. Wat ingezonde stuk voor. Alwin aan mij voor stree hè. Maar hij sympathiseert aan stree. Eigenlijk aan mensen komen op de politieke partij. Wie kan wat saber voor stree doen mee? Dit had ik ook niet beroep naar president en eventueel ook door een rechtszaak komen. Maar voor nu moet Alwin alvast beginnen te kijken. Maar we beginnen lukken aan de partij. Maar misschien voor een mooi stuk en midden eens aan man. Een stuk dit op Star News onder een kop gunnen het juiste alternatief. En dat is me dat de afgelopen tijden ja zo dat de oppositionele partijen en me geven een belangrijke rol aan Ronnie Brunswijk, aan Chan Santoki. Voor de man solo goed taki, de mans dong. Ik ga kai Somo ook toe, ik ga kai Russia ook toe, ik ga kai Alfaisi ook toe. Dat de mans dong aan de sevi. En inderdaad, de man taki, want kijk, hoe doe je nu als situatie? Daarna ik go aba de tegen NDP of no lobby, NDP of no lobby, BEP of no lobby, HVB. Ik go er over taki, a beleid die de mij voer, no boom. Ujefa a beller Chayentoli qua versie. Eigenlijk want hier als maar vertalen hij niet rap en roer. En toen dat je rap en roer, dat dat je we lobo ja ta mai boku swang ina first time links ide longo idai longo rekspe komodo. Maar je zegt na dai mugo. Dus eigenlijk ubu ja beleid en ja konde afanya ute una first tau sevimo. Easy. En dat we verder taki de oppositionele partij dat inderdaad mambondo kon awanfu vinden het beste voor hala onderste uit de kan. Voor zolo goed aki upu akone nya situatie jade en u che akone ko baka op spoor. En dan alla den bumpisi di wabi poti ko bij elkaar voor zolo goed gi a verbetering en a verandering. Daarom maar verkiezen je komt taki altijd taki. Megremas don't know. Het moet niet iets zijn van te verkiezen sada o luku gapu kong awa. Nee, het moet duidelijk zijn nu al. Ronnie Brunswijk, Chan Santoki, Resje, Somme, Steven, Kaikong. Je begrijpt? Dat is door elkaar en hoe taki. En voor inderdaad een stuk voor Alwin. Samen taki. Meka de taki, ik heb van ma wina jana usap taki abob tanga. Dat is een discussie. Dan meka de taki, PL, VAP, DOE, MPS. Dat de mij ondersteun abob gewoon in die marwijnen. Dat de mij solo goed taki na extra zetel. Efu abob moet krengo daar die zetel dat de mij vinden in dape. Efu aini corona. De man moet ondersteunen MPS bijvoorbeeld. Dan VAP, DOE, ABOP. De man ondersteunt MPS voor de man financieel dappen. Omdat hoe dan ook. Mitagi de mafa oppositie. Vaker uzitaki. De man hebben sem kritische punten naar het beleid voor de regering toe. En dan verwachten we niks anders dan dat we samenwerken. Voor zolo taki, u verscherpt de punten. En hoe zolo taki, u tjala de deskundige komt bijeen. Voor zolo taki, we komen tot een situatie piode. En daarom gaan we verkiezen. En dan zomaar de mafu, a regering NDP, bepang a HVB. Kon aan a wet taki, de man mag komen bijeen. Of tenminste, met een moeilijk gide man. Want er zijn nog opties open. Sabe taki ya wa voor de optie per de man kan doen lijstverbinding. Stel de man kan doen ook toe een stemadvies. Voor gidese maar dat taki bijvoorbeeld aan niet nikeri. Dat de man ondersteunt VAP aan een partij lugur. Abo betekent maar dat taki stem op
VAP. Omdat we de zeker dat je wanga de mij woken. Omdat we wanga de man studo samen en stippel een plan uit. Fafupu, akonde ja zo aini, asrubu piade. Si paluwini, de mij ondersteun aan Bob. Brokopondo, de mij ondersteun aan Bob. Dat een maximale komodo uit de akang. Maar niet dat de man VAP doet mee als si paluwini. Nee, ons don't no, Chan, bravo. Dit man, dat verstaan ze wie dat zit als mooi netjes. En daarom ben ik blij aan een stuk voor Alwin. Daar mag die verschillende voorstellen. In Nigeria, maar ik ja, VAP en PL. Dat die man ondersteunde, maar wijnen ondersteun ABOP. Para NPS aan ABOP, Katika Fortouw. Coroni NPS. Si Balwini ABOP. Isabi, Saramaka VAP, PL, Brokopondo, ABOP, NPS. Kan het toch NPS moet liever zijn ABOP. Dat mi do taki. In plaats, pe aluen taki, NPS zijn die Brokopondo. Ik zou het doorschuiven naar ABOP. Daarna voor verspil. Si Balwini idem. Minobel gi NPS kan zappen. Ik zou alles doorschuiven naar ABOP. Liever. Mi denk dat ABOP komt beter uit. De boys even alles aan die stromen go door. Zeker ABOP. Maar niet para Maribo. Dat is free for all. Allemaal kago. Hij niet para Maribo. Allemaal kago. Hij niet wanika. Allemaal kago. You see? Hij niet komen wijnen kan hij allemaal kago toe. Maar kan dit toch ook dat voorstellen dat je PL aan VAP trekt dat pe. Isabi. Maar dat zijn die dingen. Maar daarom mi vinden a stuk voor Alwin Boom. En no man om kop baligi taki na NDP tanga. So NDP tanga no een kiezo. We vinden dat we moeten samenwerken in dit land. Zeker te wasani poli. Alleen te wausu boko. En makkelijk voor een man wawan kose kan. Je hebt verschillende ana van nodu voor zolgu taki ausu kombumbaka ise kausu. Daarom make ik altijd mis donja me roep op. Taki unongo wakti baka verkiezing. En ome maje taki ya, ino mu taki afesi, ino safasanje waka. Nee, ja, zo wan safasanje waka. Daarom mi breiti, taki bravo, taki gewoon, taki wai wok wanga NDP. En hij moet dat ook niet doen. En daarom ik met je taki, even wanja beleid kenki, even wani verandering, even a Quincy, dan moet je stemmen op ABOP, ja. En dan wist je de man taki met ABOP, dan man mak taki, maar je tegen taki in stemt op ABOP. Want de mensen de man de voorstander van verandering. I begrijp. En if we taki taki buskonde moet jou aan pesi, dan mino man taki om en zo do pesi moet deke buskonde. Dat hama kan neem mi kwalijk. Maar nou man taki, omdat mina wankin taki me taki. A veranderen wani to. Mino man taki stem gi NDP terwijl na ik go buto, dat me koli. Maar if we min taki eleku wani verbeteren, wani veranderen, wani tasa ma u kasi. Dan heb ik geen keus. En van no sabi lei tu fu koli you, dan je tagi gewoon right to the point. Ik begrijp. Dus ik heb busikone da one person na wabi fu tampo. We hebben geen keus. Even wanya veranderen. Even wanya veranderen. Maar die mi de die mi wani veranderen, die mi wani verbeteren. Nee, ik met taki zo. You see? Neem me gia advies de van verandering. En daarom mi breed aan een stuk voor Alwin. Dat man voorstellen man, maar natuurlijk de leiders Chan, Bravo, Regia, Stefan, de man doen samen, Somo. De man doen samen dat de man zitten in kom. En zijn voor begin no moet japen luku fa gide voorstellen. Is geen discussiepunt op tam. Dan gaan maar wijnen kijken. Als de man lukwasani en dat de man ondersteunt deze even. En dat we beginnen woken dat je na start zijn voor een verandering. Dat je na start zijn van verbetering voor een situatie. Dus ik ben helemaal content. En na
Hoe heet hij? Na een stuk voor dingen. Was er maar zin in een voice gimme? Eigenlijk moet je een dia voice. Maar ja, is geen bellen. Dus kan je toch niet bij mijn actie toestemmen van Sama. Maar als mij leg me uit in je voice. Dat je de NDP Sama. En santo daarop akai gimme. Dat je de waka en meke popokanda. En dan zomaar popokanda. Met dat je dat je zawan Sama tai gimme. Mino sabi fa swade ma taki. En alcooli, bagili me alcooli, me alcooli sefi. Aleti aso mi decide de waka koya. Dus me sika fa ibo ko nga neki gimi. Madang, je actie sefi 1. Oké, mi no sabi nga ume sama de bede. Want uno mag demo ke 10 sama. Dat is een maatregel vaardig uit. En dat de man, mi begrijpt dat je de man, ik go huis aan huis, no, de man bet ja santo dorp, mi no sape jo det ide. Even jo guanyuer. Maar dat de man, ik go, actie sama de stem gerechtig. Fugo stem. En mi begrijpt de registreer sama. Taki, tjadeva stemmo do, dat van de maatregel de. Dat je ook teke yang a bus voor jij go stem. Dina miye taki, dat we piki wan miye antwoord. Eva de so, uno sabi wanta sama taki, de taki temesta de sama je wakade. Ma, santo daarop sane, na wanika ufu paramaribo. Hoe je hem even snel, na wanika. Ja toch? Nou, Wanika mi denki. Ai. Dus daar is iemand die de walk ook VP. En VP komt op een kandidatenlijst. Ai, ni Wanika. Want aan mijn vroisi. Want ik ga vroisi. Denk je voet santo. Kie de agonda. A politiek is ja, is in bang. Dus daar is iemand die walk ook VP. De waka gi VP aini wanika. Dus dat zo de waka no elon tutor wel maatregel de. Dat je umutapu. Zeker nga waka nga umesama. Yo gwa sama tapu imu holi 2 meter afstand mien niet eens a 2 meter. A Chinese versie de wani waka contacti de ko registreer you. Umu kabanga de libide. Ufanya kone chafanya kambe bali utaki uno musimpa iwaka gwa de sma bakado wat. Sa ego ta igre sama. Rem gi nog 5. Terwijl a kone na igo boom. Terwijl we lei en e koli de sama. Dus mi warupi afure voorzichtig dat je mekade no kon lau you. Mekade no kon taigi o men shuti taki fa yo ko teke yang a wagi chai go stem. Wanda yo vie ke ya nasani ande ipe du gimmo. Mi aga via ipire ko teke yang a wagi. Na meke defende ikoli lau koli. En eigenlijk in om registreren in een gopotine zomaar. In do for you let in no mu pocha ini samana. Want te wasama u komota fuko teke you na lejike na asma ibo pali you. Isabi teye go stami wakak pang. Ade de mi weyi pangi. Ay pangi mu weyi pangi. Teye bulung kangkang. Dai wakai ka wan ganga o man go stem. Sama am ko teke yang awagi. Ize fu mu waka go takisami waka go ya do fu mi leti di mi abia nya konde ya ike sana mang. Mekade no ko shuti you. Luku fade sama fu woye kutu. Saide meke vei bena isene sama fu go registrer den neng. Fu solo go tagi des mano paya money. Luku fade tapa woyo. Amun tapu no wanki sande takanga de sama. Fu gide wa understeuning. Fu go fu tagi de taki una fu pai fast tent. Ise fi ye na bagili mo fu taki wan de dweke na bagili e fight ding. Uno de aso fu fight. U de aso fu taki kintaki.
De weet taki ne meke utaki. Unai kona utaki wansani gewoon omdat dat man mooi. Of omdat dat man zo dat we taki gewoon. We ba argumentair gi. En altijd wordt tampa use ke voluku. Omdat dat no shooting giwi. Taki de mafui. Je meke mooi je gwa woyo. Bika ke faja pe me fude ganga sama de tawa pasa 60 yali. Easy. Ibe masuda ini habal stoel. I gran pike puwe chuigi. Da ye dodoi go. Ye dodoi kong. Ma ino man sidong. En ano wani sidong. I wani walos tu libi. Ma ye sita ka libi tanga ya bifu. Opo go meke moiti. En te meke moiti da de mama. De mano me mo moeilijk asani giyu. Bika ifina I said. Pay your finger money for pai. Ma no de tampu. Bika mieta ki. De poti de sama. Niet eens a 2 meter de. Tegen in 8. De sama moet go paya money. En trouwens, yes, a mark leiden taki. A man is stroomang en wat I denki fa opayen. Maar fuka fu de sama di de no sell de na isi dati. Ne makem taki a regere na ilukuyu. Anat politiek sani met taki. Bika fu maatregel jala sama I begrijp taki. Maatregel de no maar seli maar san de simpel fu sabi en fusu tanto. Asama na I meke gebruik van woyo de deide. Dat voor jou sabi taki na no to dat no kan teka monya de smart talk. Kou de eerlijk. Je kan teka monya de smart talk. Ik heb je bij funa SWM isap taki wisi fa je kisi wata bikam se via taki de mabem pude san deju. Maar oké. Ko fika dati. Bika wisi fa je kisi stroom, je kisi wata. Ete. Dat tenminste de mij leveren dienst, dan vind ik, betaal. Is geen probleem, betaal. We zien dat de mij teke regels en 8 voor ten wakago paisani. Geen probleem. Maar deze dina in meke gebruik van pesi baboy. Dan na duengi to koude eerlijk. Nya somi sheye, asomi sheng. Isi, aso ufende na aseya. Ona do no fende taka sande wakabon. Na pe ibe mu go vende wan piki money. En natuurlijk via van dina wan pesi me vende taki in bijstand geld dat pesi mu onderhoud. Maar dina I go. Ana wani no wani go. Adu yo nai open door. Dan you no mu open door voor ontvang money to do. Maar me go terug naar huis aan huis voor NDP. Want a wiki die pasan daar so de maar be haal was aan uit. En misi kabako reageer. De maar be jasa ni aso. Vade kai aso. Arangu ya. Ai boy. De beetje ipia ni me de me vergete. Maar belangrijk de maar be de ja. En nu wat voor de regel de mij teken in 8. Nee, misi kaba bakade am hou kotaki taki ja de no be ma bel tapala sama. Dus de mij kwang alasan ja le cheka avaluta wet de mij kom mooi aan wan wet potja la regel ni. Maar de maar eerste en beste man je vertrap ala de regels. Maar someone taigi op tampu 25 mei tei pangi ze fi go stem. Me keno asa man ko teke neski via pampila taki mu go stem of jo poti bus gi fi go stem. Ize fi wakagwa stem locatie pay stem me governor taki controleer ala je gegevens kaba ala san fi de silita. Tja de do wakago pang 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 tei pangi. Dai go. Dai stem no asama imbali den tede kwa ibagado ook tu. Taki wa yeta ki sike party no chayu sike kwa mi. Uno chayu corona kwa mi. Want mi no sabe fu a corona to. En de mataki ala sama mta zoveel mogelijk ausu to. Ina sanye du gwa usu. Isabi kaba tayi de taki isabi kaba sama yo stem pudding. Tayi gide meke de sabi. Maar goed, koluku den pampere rampam. De bericht even snel. Je ziet me wan bel aan Mafo je. Maar me zoek een nummer voor aan Mafo. Maar aan zie wan play give me. Ja, wan give me een nummer van Mafo. Me bel aan Mafo toch? Aan Mafo dat ik open kandidaatstelling. Oh, look, kom de kita Mafo bellen.
Is Lecton zo bang dat hij niet eens een eigen mening kan ventileren? Waarom zou je je baan kwijtraken als je je kijk op iets aangeeft? Goed dat je die vraag hebt gesteld. Of het eerlijk is dat de mensen toch moeten betalen ondanks het niet verkopen. Om te zien hoe het is om onder deze regering te werken. Zodra je kritiek levert op iets, word je eruit geschopt. Santo Dorp is Paramaribo. No, maar denk je, Santo Dorp is Paramaribo. Ah, niet kan me denken. Maar ja, nee, inderdaad, als maar ja, nou, ja, sa fa vele, maar dat kina. Vade kai na, hoe heet het? Na hogere hand, het ministerie voor regionale ontwikkeling of ik had ja deze, na ding, etika maatregel, voor deze man moet pai, voor deze man pai. Maar ja, meer vind ik jammer. Dus hoe kan je een bel die kan, of vade kai Noordoost among weet die man? Dat is een van deze. Ja, bij dan bel de man ko je. Maar ja, wij vinden eerlijk. Wij vinden eerlijk. Zeven, wij vinden eerlijk. Koluku. Ja, we filter bepaalde zampo. Middag bagili na sania mi be takika de maya nice pang anga sang wani pasa anga dempoti wang. Nee, aso ai gay tudo. Aso ai gay. Wan bel no wan dan mi de bezig to. No, maar neem op. De nieuwe wind is opgericht om de ABOP tegen te werken in samenwerking met de NDP. Hij en Brunswijk zijn zonen van twee zussen, oom Ben. Deze jongen is laag. Hij was in 2015 kandidaat van de NDP in Marowijnen. En we hebben over John. John voor de nieuwe wind. Hallo voice, hallo voice. Ik moet bel no met de bezig. Goedemorgen, goedemiddag. Ik wil even wat vragen. Hoe gaan wij als ouders doen die hun kinderen bij particuliere crèches zetten? We werken voorlopig niet. We zijn thuis met onze kinderen. Maar we moeten toch betalen voor de maand april. De overheid zegt niks hiervan, ook de particuliere bedrijven. Wie gaat ons betalen als we 1 maand thuis blijven? Ja, dat is een probleem toe. Serieus, en als je een probleem voelt, ik heb meer taki van woorden, ja toch. En eigenlijk me vind dat de overheid moet duidelijk aan dit zijn. En mooi, alles maar heb begrip. Taki lockdown de, taki onvoorkombaar zieke verspreiding daarvan. Maar, zijn duidelijke maatregelen die de regering treft voor ondersteunen deze man. Luku van deze man, taki, eerlijk, dat ja, mi mening. En vanaf mevrouw, ja, taki van crash of van meneer Measabi. Mino man ko paidang in een verleen no aan dienst. Niet om wat, maar mino checken dat hij eerlijk. In luku de piki dat voor zijde met een pai. En dat, mi denk dat je den crashes dat den go suku en dien me begrijp dat je de sama je woko kade na de money die den sama je kofika de piki e pai uit a money de e pai de woko man de sama je woko aan de piki. Ik begrijp dat, maar kan go verhalen tapu de sama. Stel, awasama ikemi di mu woko godo. Bika me woko ta wisi lockdown de me kwa woko. Maar dan, ben je of ik aan mijn piki? Mijn gosuku wat als maar voor pai voor lukwa piki. Maar dan mijn kopai ook toch kres jaar piki naigo. Not dat uiteindelijk daar aan je laat zitten.
Uiteindelijk na mi een probleem komen op gigito. Dus mi denk ik dat ik één, heb je om voor de crash bij, begrijp dat hij. En de overheid go zoeken ondersteuning. Eventueel. Sommige. Maar voor mij de ouders een paar zonder of je look wat begin. Nee, dat vind ik niet eerlijk. Helemaal niet. Voice. Hoi miere we tax maar no musu go na strati. Maar we go. Want pay you de drape ano you also. Boy na gimme. Maar man, hij mag go. Hij mag go. Even ja bi wan zan fu go do. Hij mag go. Maar hij no mo komen thuis. De mensen no ik vader. Tussen 8 uur s'avonds uit de unity. Azigizi mante. Mas morgens. I mag go. Ik van mi kwa wogo. Mi mag nee aan housu mi de. A studio mi de a wogo mi de. Dus mi mag. Mi mag. Maar baka uit you. Mi mtauzu. Dus mi no savoir over aan mij hebben. Voice. Wamugo aini drukte. Dai go luku chotelal. Chotelal fusi. Chotelal fusi opaja siki. Oh? Drukte dabe. Nee, de mam teka 2 meter in 8 hoor. Wisi de mam opema. De mam teka 2 meter in 8. Want het kan niet zo zijn. Go je, dan ga ze mij bel. Hallo? Ja, rustig. Oh nee, ik heb me zitten later, me vergeten helemaal. Maar no me de bezig baka, dus me zijn direct. Daar au zit hij. Abu? Oké, thank you. Mijn bel is stak, maar we hebben echt een probleem. Ik ben bij de baka. Goedemiddag, RGD. Sommigen van ons hebben geen vervoer, maar ze dwingen ons om te gaan werken. Hoofdkantoor zegt we moeten liften. We moeten liften met collega's. Wij doen de middag tot 11 uur. Niemand mag zich zorgen over ons na 11 uur. Nee, dat nog kan. Ze hebben ons aan onze lot overgelaten. Nu moeten wij de bus betalen, 10 SRD, elke dag 20 SRD. Er is geen materiaal, ook om te werken. Directeur Gopal van RGD heeft ons bedreigd met ontslag omdat wij geweigerd hebben om te gaan. Verstaan is hij thuis. Maar ze zijn niet goed voorbereid en met ambulance moeten we. Wij waren heel blij dat u gisteren aanhaalde over RGD. Dank u. Ja, en ook toe, Takanga dingen toe. Wat ik kan naar een dorp. Dus je was aan de taki de man emeke moitima. Inderdaad. Alas zijn ja die een peesje teken van moeder. Da fanang a de man fu de pot desma onder druk per de man fu arbeid taki winst in euroko toch de man moest payu. Oh ja, zo, maar is er nou een voor een bedrijf, joh. Oké, ik denk arbeid moeilijk zijn want dat inderdaad, als je een communique voor een hotel of een casino, dat je nou bij deze maar voor jou woken. Je kiest aangepast rooster en je voor deze man woken. Dus dat je nou kiest betalen daarvan. Dus ik denk dat je allerlei zijn komt op een bord voor het ministerie voor Arbeid, voor onderzoek en zeker ook, ik heb van mevrouw Begiduva Salon eerder. En ja, was mij attendeer me. Ja, natuurlijk heb je een bel, mag bel tijdens weer lazy deze en ja zo. Maar dan belt op nummer 485871 voor reageer en ja, uitzending. Indien je dat nodig vindt. Maar we gaan door aan ding berichten.
Aso de konku tu bika aso de pu a meisje a eru a woko solanga de fustanta ki ya abo. O I go aba beb is de ya de mai konku. Bika en plus ino mag fight abo bika a abo ne na baka fu buskonde en a probleem fu beb a de ja nou dat. Mina I boycott no one sama ma de konku. Nee, maar liedje, zo lang haar voice. Dit is ja, tevens door rustig daarmee alike. Bagli me fenetaki SWM afulanti, EBS afulanti, zijde mekelanti no man gide sama vrijstelling van moeja. Vraag dem CV Axim CV. En dat is met oké, wie zie van de mij, hij levert de diensten, dus op zich, mina tumsi voor kritiek daarop, maar me vind dat bijvoorbeeld doe van wo je nog kan. Dina den gwe agodolo go fur popokanda, den sama action fafu amoni di fufu. Ataki den payen kaba, den action tutu apiki eye, de leigi den sama abusi konde. Nada min bel na den. Min bellen so do money precies. Ay bodul. Maar daar ja man, sama di, min bellen wan to leisho. Ala yuwa bisanye do. Maar mijn bellen baka, nou dat is schatje, dat is schatje dus. Wat dat betreft, had een probleem. Zoals mensen een app doen, maar ik heb het voor reageren. Mi lobby you take NDP san, NDP o kiwi, so busi konde sama ewaka etekesiki. Nee, dem voorzichtig wel. Bagili Yusefi echai party kong abus konde. Daarom next voor naigona fesi. Den san samang etaki dena party ayepe party wi. De buskonde partij voor nabi eenheid. Abo etaki unomu stem gi beb. Beb baka etaki unomu stem gi den buskonde sama. Stem gi maas nenge. En mi begrijp ama boom. Nee da ja, begrijp mi boom. Mi roep je altijd op. En mi otake baka, take buskonde sama tampa one pesi. Maar one pesi ju tampu pio tanga. I begrijp. Ik heb van beb jappet, die mek hem herhalen, mek hem pisia zo duidelijk. Mina next aan beb, mi tagi taki sevi a directeur van station ja. Mi sabi anasa ma tagi, mi sabi misi, moeite ama meke vusol taki, eenheid kong tussen. Zeker beb aan een abo peke gambus konde partij. Ik begrijp. Maar op een gegeven moment, even dat die nou leuk, dan tampa wan pesi. Maar tampu a pewa bi kaki, die pewa bi daadkracht. En me beargumenteren gito, me taigi saide. Mitaigi wan lees het aki, beb jij in regeren, ja, niet omdat beb boem, niet omdat NDP lobby beb, maar alleen omdat de mawani swaki, Ronnie Brunswijk, die toon is even ke wafu de tanga leider voor buskonde. Da ome mana wani de eensanga mi da mi otaigi zei de meke mitaki so. Beb, fossi Ronnie Brunswijk go aini nationale assemblee. Buskonde sama be fende si itelto. Buskonde sama be do aini nationale assemblee to. Buskonde sama be jaini partij die jaini regeren to. Maar zou besi. Ubesi beweging.
U be fene a positie buskone sama be lift up. Ik ga je bijna Brunswijk wou aan doen. Maar man, abi een bepaalde daadkracht die jepi chai a doorbrak. En te wasama, gadu ze evita taki. Ja keizer safjeng en gi gadu safu eng. En dat preek me holy. Maar me afu so de pisia. En bep abi, fossi de mako abi, tussen 2005 en 2010 de fossetels. De mabe abi die zetels kaba. Volgens mij weliswaar de mabe jenya oppositie. Als ik het goed heb. Mi trekken dat die precies na. Maar de man be abi die zetel kaba. Hij niet wan regeert. Hij niet wan regeertermijn om het zo te zeggen. Maar volgens wie de man be jouw positie. Ik begrijp. Maar na konsu Ronnie Brunswijk. En na ma eerste jali eke politiek man ikataki. Maar toon aan. Zeker aan de Nationale Assemblée. Zeker aan ondersteunen aan je regering die de man best doen. En hoe ziet dat werkelijk? A opliften voor Busconesa, man. Hoe ziet dat werkelijk a doorbraak? En mi nou taigi you, eke Busconesa, maar voor tampa wa sepio swaki. Tuurlijk. Mi persoonlijk. Tuurlijk eke kind dat je be wanya samenwerken. Maar even samenwerken no man kon. U no man treuren dat u sido luku dat je samenwerken moet kon namo. Dat u holi a peu sabi taki u tanga. U holi a peu sabi taki dat kracht de. Want sa wani na guafesi na ontwikkeling. Na dat kracht u abi van odu. Luku fa wetaka san fa woyo ya. U je beb steng ala de maatregels aan je teke ya. U je beb steng ja valita wet teke ya. U je denk maar de man jij niet regering. De man stemt voor jouw wet. Maar jij denkt, de kan informeren je. Niet eens de kan informeren je van wet ook. Dat geloof me kan de man er niet eens aan haar wet. Maar de man op de boeka. De man op de mofu. Dan mi otai je dat geen tampu na partij de baka. Nee, daarna zijn voor verdeel busikode. Mi taki meer mi roep busikode op voor jou een pesi. En a one pesi doen de na pesi pe tanga. En dat mi no denk dat je na verdeelheid, jappe. Ik denk ja zomaar Patricia Meulenhof gwe. Ik denk ja zomaar tanga man. Ik heb Felicie Wakagwe. Mi tagi altijd taki. Te weet dat kind taki. Ja, una otaki was aan gewoon. We beargumenteren giu. Meke fustang. Meke isabi precies. Buskone sama un stem un tampa buskone baka un forma eenheid. Maar de man die wani do concours, de man die wani concours, dat de man kan concours, dat de man tampa pe. One day, de man realiseren en begrijpen. De man realiseren en begrijpen. Maar voor nu, in afu holi wata mofu, takien gewoon en me teigien. Ronnie Brunswijk toon aan. Ik heb bij meneer de eens aan alles aan veel. En dat doen we aan die no de eens. Maar dat kan gewoon ook toe. Die de man bij God die de man itakas aan voor afobaka taki president Kaima nodig uit. Maar dat kan de eens aan bravo dat kan man go. En maar dat kan baka me de eens. Maar de principe hem de eens. Maar dat kan me de eens. Dan met het bij een tampoen en baka. Ik begrijp. En voor no. Tide 1/2. 31 maart. Tabu si konde leider no de. Dit aan Moroni Brunswijk. Ade. En dat alla de daar partijen zijn visabi. Mi tagi dat NDP no wo kwanga bep voor die bep abio me geweldig pampila sani. I want taigi mi. Mekem taigi wan santi de baka. En dat mi taigi taki SD mi begin zo en mi taigi luko eke fa askali aan problems aan dape. I want taigi taki anobe jaini a verkiezingsplan voor bep. Abe jaini no. Die NDP teke den anajai ko overeen aan adu fude no. Maar san vast kalian de seka. Luku fa de mai teke weta manteng. E boko de eteke wete du omen so tu zani. Nee, sinds de man boko de ete voet teke grondrechten. Vraagstuk a wet, a initiatiefwet. Of wij want taking.
Sinds dat no bonko de fuse ka wet dete. Maar remind, hoor jij niet denken dat je doekie betaki one day in 2015, joh. Daar en gie. Sa doekie betaki in 2015. Alla so tu wet de mai boko de teke. Even informatie voor mbe boon tjanga sami abia teke 4 april. De man vergader. Even nasani kon die ernstig dat die man vergader do. Dus dat je checken, een grondrechten vraagstuk, die ook komt op agenda die voor de man behandeld. Beb na bia kaki die voor pocheng. De na bien, deze de pocheng dat na NDB zei voor een pocheng. Maar vako voel die wabit dat de man nou pocheng, daar nou go. En daarom make ik met dat in een stem gide man. Omdat de man abia kaki, die van de man tijden gode na konko voeding. De man zat gide konko, daarom make ik het gide mee. Ik begrijp. Dus als ani anano wanki pa di wi yaso ko lukwas if ibe man kwenya studio ibe osiaski via mi feti yaso ala de mi lukwen eenheid ai ni buskone ala de mi lukwa mi fesi yaso in ya studio ajai ni mi fustang mate wisi ya buskone sama ne ye konku ne ye chai se fi fana fiti fasi da wo taigi en di we taigi anataki no lobby you taki we towe you no afi corriger afi verander. En dat doet hij gide man. Dus unai zijn no anki verdeeld. Awanko de pesi na tampu en peu tampu na pe usabi taki tanga na peu tampu. Unai tampa no anki ta pesi. Goedemiddag Bagili, die mensen van NDP zijn gewoon gek. Ze kletsen bijna elke dag bij mensen thuis. Nou, ze net de toch zeker even de naar holia afstand, want dem holia afstand zeker voor 2 meter. Maar ja, boko kwam gewoon boel en niet gaan kulu. Dat mag zijn de gwe. Santo daarop is Wanika. Mijn dochter gaat niet naar crash, maar ik moet toch betalen voor haar. Big up you. De regering moeten we gewoon wegstemmen 25 mei. Ja, nee, dat vind ik lastig. Serieus. Eigenlijk kan je ook actie muziek basana tori in hoeverre de mama ondersteunt de crash. Je begrijp je, en ataki, de sama je ook qua de crash, ja mufi wan fasi taki, fayo taking. Taki, we fighti, no in kisi money, maar uno denki taki asosan muaka. Studio, hallo? Oké, asama ya gwe. Easy? Studio, hallo? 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 Oké, nou. Next. Easy. En dat ik we fighty of hoe zijn non kisi money, maar we denken dat ik galanti moet ondersteunen de crash show dat ik ga kisi salaris. Ik begrijp. En om dit dat ik na sama die moet go sukuta sama voor potje en picking of voor luko en picking gent dat ik ne moet kopaya money. Dat we vinden voor veel. Droom nog BEP en VVD. Zegt papa Bravo. Weer thuis. Denkatori na 5 jaar weer verkiezen. Bana sa regeren ik kren. Maar is kiefie moeilijk. Bagili de sama samus repatriëren voor Bration Kong asi. E eens voor een overheid taki de wani en moest go gewoon a oso quarantaine. Nooit. Me ga de go in overheidsquarantaine. Zo to oso quarantaine mo. Oso quarantaine nee de bolo gwa tele Syria voor kiukano. Nee. Me ga de man holi ja overheidsquarantaine. Dat bet de advies voor ja zo ook toe. We vinden dat dat beter is. En bij 500 zoveel sama ja oso quarantaine. De man nou controleer deze man. Absoluut niet. Dat is maar overheidsquarantaine.
Doe dat hij dan de kan stop a quarantaine gedoe, want alle tras masan oko o eis fugwa oso quarantaine. Plus Michele ka overheid is zoeken voor beperkte journalisten. We wisten dat we beperkt journalisten. Una iluku ding, ala info ne meka de tolje leki. Ika beperka journalist tak ya no mu ko steli vraag ali. Cheke va lektone taki me a vakbond maya. Ano wani piki, ano wani disi. We de sama taiju. Dus beperking, ja, de mama geeft beperking, Iwan Kayema. De mama beperken. Lugo, alle cheke is de. De man obe wan taki next abana amba avansi ambassadeur. Terwijl we fucking taki bonfu kusone manteng. Aso dem manja bede. Ukisha info tip. Taki wa ambulance aba kwanga ferjal bina. Ukisha tip. Nyo bigi check want wa uchai wan san zomaar. Wana sensatie de. Weet je altijd taki daarom we kwanga argument. En we wani taki chou chai wan san gi na zeker. Na op de schoenen weet jij aan gi. En als we beginnen wissel van gedachten aan de collega's onderling. Zoek info. Isabi. En hoe jij aan nieuws. En aan voetballen nemen. Au fosi abia nieuws. Au fosi jij aan nieuws. Ik ja zo zie je. Dat je de man komt tegen fancy ambassadeur Chaigwe. Je begrijpt. Natuurlijk kan je samenwerken aan de collega's voor Star News onder andere. Ufisha toli de ma be wan tay u bela hi konde lontu. De man wani tay u ma ukisha harde informatie. De man rij komodo na albina. De man meke wan tussen stoppen mongo. De man rij kondo. Mino safa oli de man be laisa de man du. Ma belangane de man meke wan tussen stoppen mongo. De man rij kondo. De man dai gwe baka. Sobu no be ukisha info. SDC de man no be wan go anything stapa toli te kafansi ambassadeur go. Trouwens, ik bedoel, even je die informatie, ja, duidelijke informatie, ja, juiste informatie direct. Maar dat de mij fuga, in lukt de mij stel vragen, de mij fuga je wan massief. Even dat de mij stel als even vragen. Nee, als je dat ding niet hebt beantwoord, wie heb je tactiek zou leli? Voor stellen vraag anders, zodat u kan kiezen aan antwoord. Wat belangrijk is voor ons, en afwezig die massie naar antwoord die je geeft. En dat gemeenschap zegt je. Dus wat dat betreft, hoe ook al wat aan doen. En dan zie je de man die wani bon, dat je tolje lekkie, de man fi, had die de man te tolje lekkie kodo. Altijd dat tolje dan lekkie. Oh, deze man verbroken op een in Bali wodi, hij brok op een aliki ook toe. Goedemiddag, ja hoor, de man moet poti de na Facebook bagiri, you ability. Oh, ada mandina. Trans me ayo meng. Non. Sorry. Non juga afende plaats moto. Tenminste de man holi de regels toch of niet? Maar mij is aan niet. Mij is aan als zodanig. En inderdaad is dem betak dat de man wipi de man en de poti de man Facebook. Dat je tina je aliki via je aliki dan. De man wipi inderdaad. De man moet kon lolongai, want if een maatregel, dit dan een maatregel is, sabi? En dan die begrijpt dan dat die moet man gewoon. Oh. Oh. Passa. Je ziet? Toli leki. Kisha nummer van Liska. Maar o bella listi de mo. O belle wantade. O podoro koma kandra. Dus o bel Alice wantade. Min tabu no? Huh? Oh? Adi ye pip me. I go pip me. But just stop me, stop. Umberalis, Opodoro como Akandra. Oh, I want tasa ma dibe Lukwisi.
mi jump pas aan. Omdat de sama is in de voice waardoor me missie bepaalde zijn. Omdat we look de voice takina. Later hoor je de voice. Goedemiddag Bagli, Sami be wanitaki over a COVID-19 virus. I go om a samenscholing of aan a ding hotel sang e druk gaan druk. Bika, mi seve wo qua hotel. A hotel e druk echt de next dape fu fi beschermen sevi. Na ala so tu sama e kon ape uno safe. Da de short time no. Bika de gaan wan taputo. En tu du rest dan ay komo. Dus denk ik maar bedoel dus de short time hotel ay bedoel. Maar jij weet dat je dem taputo no of niet? Ja, de bestellen vraagt de ergens aan deze, maar deze vinden het moeilijk if de man tapu. Taki de tenminste de man taki de maiki alas aan direct, de maiki de kamba, zodat eerstvolgende persoon kan go, de mai ons met alas aan. Nou, ik hoop dat je de mai holiday vareka. Adesande dat inderdaad de mai ons met alas aan. Ik weet niet. Want missie wan promotie voor een short time hotel. Lockdown. Waarom maak je dat? Minus of een lockdown actie. Of een quarantaine actie. Nou, een quarantaine actie. Volgens mij lockdown actie. Lockdown actie moet je. Dus if je borogo koutaki CBU 7:30. Dan je kiest een speciaal pakket. Je tante ke 6 euro. 6 euro moesude. Dus maar mij sabi. Ik weet niet. Kan je nou maar met tapu den toe? Maar de man taki de kimia kamba kimia la sande so. Dat jam de probleem. Dat jij go about the short time hotel. Abuye, mi denki taki wat tapu. Ik heb niks meer. Mi ben wan belang aan Malonti toe. DC Malonti. Oh, als maar stellen een vraag, ja, short time wat tapu. Oh, tapai. Zou pas een short time maar maak tapu no. Nou, ik geef short time hotel maak tapu. Hij tapu gewoon. Ah. Oké. Kou lugu. Nou, maar mi denk ik tamam kabelang aan Malonti. Malonti na deken van de districtscommissaris. Ja, we doen dat morgen hoor. Met Malonti. Ik denk dat ik boem voor het idee was zitten. 2:45. Ik heb niks meer. Helemaal niks meer. Laat me kijken. Deze maar is in de voice later. Hoor ik de voice dus. Maar moet ik u wat betreft dat. Ik wil ook voor een laatste. Zou ik kwijt niet zitten. Even. Mina no een bijzonder samen. Abo mensen, dan wat abu tama da udea so baka anga kintaki anga bagiri en TV ude aan dat die na tamam man ting elufuyu da ude ana TV ja en dan je qua herhaling. Goed, mi lobby u so Joe. Ja, uchayu servileti, a lockdown e godo. En natuurlijk, met jou doe ala sambung voor Hollywood Sevi en chayu servileti. Natuurlijk wat ik daarover met te maken kan, meer wil go in tapping. Want de man kwam een wet voor de maatregelen, chayu aba COVID-19. Om een man die eigenlijk, de mij kiesja gevoel, ik na noodtoestand. Maar natuurlijk, een wet die de man teke, de wet de man bepaalt zijn je vast aan je de. Zij mag doen en zij mag doen. Isabi? Dus dat moet behandelen. Maar tenminste is dit dat die leki qua door. Dat je maar de bezig bereid zo'n wet voor. Maar we moeten nog even kijken. Sang award voor een wet de. Dus laat ons even kijken. Sang ook kon uit de bus eten.
laatste berichten die kwijt is. Terwijl Amstad is zittingwet binnen 24 uur, valutawet en schuldplafond, wet van hoefdraad. BEP is al 3 jaar bezig met de grondrechtenwet. Ja, zo dat Michal net aan kan. De mana taki voor deze. Zelf als samenkavonnis van VSG, uitgesproken door het OAS-hof van Mensenrechten, de man voor BEP nog maar vooruit. Tijgidens Meijer, deze mannen hebben geen ruggengraat. Ze zijn gewoon voor hun eigen broekzak. Basta. Oké, denk ik dat ik dan. Heb ik alles. Alle details aan naar voice. En dan gaan we luisteren naar die voice berichten later. Mega mi daya poguya holitanga. De dea langa mo. We gaan a stembus. En dan ook a stemgi. A veranderen. Onte chai Benny Miranda kon a studio. Benny Miranda. Zei dat wie chai Benny Miranda kon. Het is mijn kim. Maar boom, tamau de aso baka 1 uur present. Dit is klepje die baka gelijk je kies ja tune. En te kwam mooi die baka na. Kita kyanga bagili, love up. Efi ana weli boy, olitanga ngai tifi, efi tifi weli boy, olitanga ngai futu, noiti ya mutai paka, ngronta bubuya, nadai paka mo, nadai paka mo, ngronta butanga, ngronta butanga, aku tabu hibende, jabu no kwa gadu, peiwani daiko. Kishusa kona wambaka man Embari kredi Lukura trumu Mananga tanga sopi Mananga lukude garu de kari di bisiki tola de kapu No Lukuvade buya oi Lukuvade vanyai Lukuvade buya